Hallo mensen van Gaming Electricity, we spelen vandaag weer een tussendoortje genaamd Rolling Turtle. En zoals het spel al zegt, je gaat spelen. Ja, raad maar. Ja, bijna goed, ja. Nee, hoe kom je daar bijna bij? Nee, dat klopt niet, nee. Het is inderdaad een kikker die door level springt. Zoals je hier ziet, zie je een kikker die zich in een bol vormt, die springt zo door het level. En dit is dan een beetje tegen de zwaartekracht, maar je zult het wel zien. Dus laten we het gaan spelen. En ik doe het volume wat zachter, want volgens mij... Zo moet hij goed zijn, ja. Nou, dit zijn de official levels van... Ja, zoveel. We beginnen gewoon met het eerste level, want ja. Oké, ik moet springen met spatiebalk, maar daar heb ik geen zin in. Ik doe het gewoon... Zo doen we dat. Ja, uiteindelijk deed ik toch springen, maar... Daar gaat het even niet om, we gaan gewoon verder. You should manage to complete this in only 2 jump. Damn it! Shit, dat waren er 3! Oké, opnieuw. Die wil ik in 2. Yep. What? Nee, precies. Ik had hem in 2 jumps, ik doe hem gewoon nog een keer. 3 maal scheepsrecht. Yeah, bitch. 2 sprongen. Zie je? Ja, 2. Dat zijn er niet 3. Dat zijn er niet 17. Nee, dat zijn er 2. Ja. Kijk, that's how I roll. Avoid hedgehog. Oh, nee, dat zijn... Egels. Ja, ik ben wel goed in Engels. Oh, kijk. Ben je bang voor egels? Dan springen we er wel over... Wat vind je nog steeds... Fuck dit! Oh shit. Nee, te vroeg! Ik haat het spel. Vooral die stekels. Nu ga ik falen. Nee! Phew. And that's how I roll again. They see me rolling. Bubble! Bitch. Nee! Yeah. Oké, die checkpoint pakken we als eerst. Dan hebben we tenminste een checkpoint. Want die willen nog geen checkpoint. Oh shit. En nee. Wat? Oh, ik wou net zeggen als je er overheen ging. Hè. Perfect. Oh, dan krijg je extra punten voor. Nou. Ah, hiermee kunnen we richten. That's what we want to see. Oké, dat is van flauw. Oh kijk, ze blijven fixed. Ja. En kijk, en nou kan hij er wel overheen rollen. Dat is ook niet logisch. Het is net van, ik spring in het vuur. Ja. En dan opeens. Oké. Goed. Hoid, ik wil niet inloggen. Ik haat inloggen. Geef me het volgende level. Damn it! Waar waren we? Deze hadden we net gehad, dus dan is deze aan de beurt. En het is een lift. Met allemaal vliegende... wat waren het ook weer? Egels. Shit. Oh, en die beweegt zelfs in de lucht. Ha, oh shit. Oh shit. Nee. Ah. Oeh. Oké, nou ja, dat was pas de eerste keer. Weet je, dat kan fout gaan. Ik weet, ik heb dit spel dan wel eens gespeeld. En normaal gaat dit veel beter. Maar ik heb het al zo lang niet meer gespeeld. Kijk, zo doen we dat. En dan gaan we daar doorheen. Sorry, dat was een beetje hikkerigheid. Oh, nee, niet zo snel. Bam. That's how I roll. 1 sprong na. Nou, seems legit. Moet ik nou elke keer weer helemaal terug naar het menu om volgend level te doen? Goed dan maar. Als het per se moet. Ik wil die ster. Goed zo. Die ster ook? Yeah. Bonus stars. Nou kijk, 101 punten. Dat is mijn ene snelst. En er gebeurt iets op Facebook, maar dat kan ik niet zien omdat ik aan het recorden ben. En we gaan gewoon door tot level 10, denk ik. Of level 15 of zo. Nee, er is ergens een boss level. Volgens mij zie je al bijna. Tot dat level gaan we gewoon. Maar ik weet niet wanneer dat boss level is, dus... High speed crowned.
Turbo! Oh, daar is die, daar is die. Oké, dat was niet goed. Bam! They see me rolling in half circles. Ah, kom. Oh, wacht, ik snap het wel, denk ik. Nou ja, maakt niet uit. Jump when you are touching a wall. Ah, ik deed een wall jump, zo. Ah, they see me rolling. Checkpoint. Shit. Mijn eerste dood. Almost. Nee, ik spring. Bitch. You did a double wall jump. Waarom dubbel? Ik spring gewoon op de muur. Meer niet. Ah, doe ik het weer. We zijn bij dit level in ieder geval. Nou ja. You may have noticed. Ja, praat door. A number at the lower left corner of your game. That number is your score. Each jump equals points minus one. You don't say. Dat had ik al lang gezien, jongen. Hun denken dat ik dom ben. What the fuck? Nou, maar dat is niet zo. Ik ben slim. Ik ben slim. Wat? Nee. Ah, that's how I roll. Tuto score. What the fuck betekent dat? Wat zal het betekenen? Een tutorial over je scoren. Each star equals one point. Dat heb je al gezegd. Je valt een beetje in herhaling. Also, if you don't die, there's a checkpoint in the level. You get 10 point bonus points. Zal ik het doen? Oh, nee! Nee! Scheiße, dat moet ik heel lang doen. Oké. Kijk, zo doe je die jump. Checkpoint pakken, nee. Dit level heb ik eigenlijk nog nooit gespeeld, volgens mij. Het komt me vaag genoeg niet bekend voor, namelijk. Nou ja, het zal wel aan mijn geheugen liggen. Want ja, ik heb slechts de geheugen hier. Want jullie zijn allemaal slimmer, volgens mij. En wat deed ik? Oké, hoe ga ik nou naar het volgende level? Niet zo. Dus ik moet het gewoon de hele tijd met de hand doen. Dus ik moet goed onthouden welk level ik ben, anders, ja. And that's our roll, bitch. Tree jump. Yeah. Nee, oh, die was almost. Hey. Zo. Oh, shit. Damn it. En eroverheen. Stom boom. Ik wil die boom omhakken. Ik ga die boom omhakken. Als ik Minecraft ga spelen, zal ik die boom gewoon meteen omhakken. Zonder genade. Wat, de brug stort in. Oké, het zijn echt slechte, ja, gemaakt dingen. Hoe kan ik nou zo raar rollen? Ik rolde echt opeens zo heel zwaartekrachtloos. Misschien dat het dat was. Het was gewoon geen zwaartekracht. Even zien, is dat de bos? Dat is de bos, ja, nou. Like a boss. Ik wilde eigenlijk maar 10 minuten recorden. Maar ik denk dat dat een... Of is dit ook een bos? Oké, dit level herken ik weer. Zo, they see me rolling. Bom, bom, bom. Bom! Oh, shit. Echt precies dit tussendoor. Het zijn 100.000 platformpjes met een paar gaatjes erin. Bam, kijk, dat lukt me. Oh, dat was niet zo slim. Schiet op! Oké, hoe doe ik dit? What the fuck? En dan moeten we heel lang wachten op dat fucking ding totdat hij eigenlijk dood. Goed zo. Oh, hier bestaat ook zo'n level. Dat gaat eigenlijk heel diep de diepte door. Maar omdat je dan, als je dan ergens valt, dan ben je oneindig een bubbel. Nee, niet weer! Haak dit level. Wat doe ik? Nee.
Yeah, bitch. Kijk aan. Oké, snel door, snel door. Kom, krimp. Yes. Trrr. Yeah. They see me rolling again. En dan kan ik weer naar menu toe. En dan is het volgende level die ik had. Oh, misschien is dit ook al een bos. Laten we kijken. Is het een bos? Volgens mij is dit gewoon vooral timing. Ja, dat is gewoon timing. Yeah, they see me rolling. Alleen, ze zit ik hier en nu? Damn it! Oké, misschien moet ik eerst even die sterren pakken. Doe ik dat wel even? Nee! Oh, nee! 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 Oh, oh! Nee! Oh, ja! Yo! Kijk, that's how I roll, man. Zo beat je iemand. Gewoon jump, jump, jump. Dat is van de tactiek hier in dit spel. Jump, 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 jump. Jump, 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 jump. En ik moet weer naar level. Even kijken. Nou, we zijn bijna bij de boss. Ik hoop dat dit allemaal korte levels zijn. McDonald's, we gaan de McDonald's in. Ha, ik zit vast in de McDonald's. Ha, mooi niet. En nu? Ja, dus ik blijf staan. Ja, als ik vast zit, dan ga je toch proberen los te gaan. Probeer je los te gaan. En dat klopt iets niet in die zin. Maar dat maakt niet uit. Want dat vond ik flauw. Want, oké, ik ga niks doen, hè. Ik doe gewoon niks. Ja, ik heb mijn handen weg. Ik hoefde niks te doen. Ja, kijk, nou moet... Oh. Ze liegen gewoon tegen mij. Ja, dat vind ik niet kunnen. Ik ga dit spel aanklagen. Hey, ik zie daar opeens een balk. Oké. Okay. Volgens mij moest ik sneller dan dat. Ik call it a Big Mac. Oh, wat een humor heeft dit spel, zeg. En ik wilde zo graag die boss doen. Ja, launch. Kijk, zie die balk rechtsbovenin. Dat is hoe lang hij nog blijft. En ik krimp op 3, 2, 1 nu. Snel, snel. Ja, check hoe nak. Check. Lounge. Oh wacht, ik kan klimmen. Large. Bam. I'm loving it. Oké, dat vond ik best wel een nice level. Maar we zijn bijna aangekomen bij Z-Boss. En dit is een lang level. On, dat zie ik, want hij gaat aan. You don't say. En dan... Zo. On. Dat zie ik. Ik ben niet blind. Ze denken echt dat ik blind ben ofzo. Ze zegt van on. Maar dan zie ik toch van... Hij is on. Oké, snel. Oeh. Wat groter nog. Oh, niet te hard. Dan krijg je echt zo van... stel dat dit nou een groot level is. Ben je zo groot en dan flikker je eraf en denk je van... Nee, godverdomme. Oh, dit is het einde al. Oké, dus we hebben tijd voor die boss. En ik ga kijken hoe snel ik het kan. Er zijn nog veel meer levels, maar ik hou het gewoon hierbij. Oh, ik weet hoe deze moet. Dit gaat me lukken, dit gaat me lukken. Dit gaat me lakken, lakken, lakken. Bam! Ik bedank jullie voor het kijken. Als je deze video leuk vindt, geef hem dan een duimpje omhoog. Als je meer wil zien, nou ja, dan abonneer je even. En deel deze video ook nog even op Facebook, want nou ja, een rollend schildpad, wie wil dat nou niet zien? Dat wil gewoon iedereen zien. Dus ja, ik bedank jullie voor het kijken, laat een reactie achter als je gewoon iets wil vertellen, want ja, ik wil ook wel eens goed naar jullie luisteren, wat voor mensen jullie nou hebben en wat voor leven, of wat jullie van dit filmpje vonden, dat vind ik wel fijn om te weten. Dus ja, laat gewoon een reactie achter, weet je. Ik bedoel, je hebt niks te verliezen en misschien krijg je er wel voor betaald door je moeder. Wie weet. Nou, ik bedank jullie voor het kijken en ik zeg doei.